terug eens. Die trekken geen foto's van jou, man. Zeet, jongen. Ken ik dat wel? Wow, hé, dat is cool. Ik wil dat zo kunnen, dat die zo springen zo. Ga zo draaien. Nee. Nu ga ik. Kom mama filmen. Ik een kunstje. Ga je een kunstje? Oh my. Ik dat in je hand doen. Stik dat in mijn hand, ja. Oh, dat krokt hier, dat is grillig, hè. Hier ben ik bijna doorgezakt. Beetje daar, zo, aan de eiland. Eiland. Verder! Ga zo een keer weg. Oh, bijna. Oké, dit is maar. Dat gaat niet meer.